Jongeren in de kerk, zeldzaam in Nederland, maar in het Ariënsconvict in Hartje Utrecht aan de orde van de dag. Hier studeren 12 jongens met de ambitie om priester te worden in de Rooms-Katholieke Kerk. Een bijzondere keuze, dus waarom kiezen ze hiervoor? Nou, het werk wat je als priester doet vind ik heel mooi. Je mag mensen helpen, je mag mensen iets van God geven. En dat is, ja, dat is heel mooi om iemand dat te mogen geven en ook zelf. Het is eigenlijk een soort twee wegen in die zin. Je hebt het werk en je hebt ook je persoonlijke relatie met God, waar je je echt heel exclusief voor mag inzetten. Maar ja. Is het iets wat je altijd al gewild hebt? Of is het echt... Ja, eigenlijk wel. Ja. Vanaf mijn 12e ongeveer eigenlijk. Alleen aan het einde van de middelbare schoolperiode kreeg ik een vriendin. Dus dan zakken die ideeën weer een beetje weg. Vind je dat nou niet moeilijk? Of heb je echt bewust gekozen van dat hoef ik niet? Nou, nu hoef ik dat niet. In dat opzicht wil ik natuurlijk wel graag priester worden en celibatair leven ook. Want dat hoort er ook bij. De priesterstudenten wonen samen op het convict. En net als hechte studentenhuizen maken ze wel eens samen uitstapjes, kijken tv of spelen een spelletje. Toch wijken de kamers wel af van de gemiddelde studentenkamer. Ook vraagt de opleiding buiten de lesuren meer van haar studenten. Eigenlijk valt de dag in twee stukken uiteen. Dus je hebt de gewone theologieopleiding aan de universiteit. En daarnaast is er op het convict nog de vaste dagorde. Dus dat betekent dat we 's ochtends samen de eucharistie vieren. Dus de mis vieren en het ochtendgebed bidden. En samen ontbijten. En 's avonds samen de vespers ofwel het avondgebed bidden. En samen eten. Het Ariënsconvict kon dit jaar 3 nieuwe studenten verwelkomen. Landelijk zijn er zo'n 100 jongens in opleiding om priester te worden. Hoewel het aantal kerkgangers nog steeds gestaag afneemt, zijn dit er niet voldoende om in de toekomst alle diensten te verzorgen. Ja, dat is een probleem. Dus onze kerk is eigenlijk erop ingericht dat er priesters moeten zijn in een parochie. Voor het vieren van de eucharistie, voor het vieren van de sacramenten. En de kerk hecht daar zoveel waarde aan dat dat eigenlijk bovenaan staat. Er moet eucharistie gevierd worden en moeten sacramenten kunnen worden toegediend. Maar daarvoor zijn priesters nodig. Dus het gebrek aan priesters in onze dagen wordt in ons bisdom, althans in het bisdom Utrecht, vooral opgelost door parochies te laten samenwerken. Ik heb zelf in de Achterhoek gewerkt. Er waren 9 parochies, in totaal 23.000 parochianen. Dus dan reis je rond, doe je in het weekend 3 vieringen. Dus dan ben ik met 3 weken was ik weer rond. Kon ik weer van vooraf aan beginnen. In Haarlem woont Gerard Saal. Hij is al meer dan 50 jaar priester en heeft gezien hoe de kerk zich de afgelopen jaren heeft ontwikkeld en hoe ze omgaat met het steeds grotere priestertekort. Nou, ik zou niet zeggen dat er te weinig priesters zijn. Er zijn te weinig mensen die priester gewijd mogen worden. Ik denk dan bijvoorbeeld aan mensen die in een viering kunnen voorgaan. Dan denk ik aan pastorale werkers en werksters. Dat die veel meer mogelijkheden zouden moeten hebben. Veel meer bevestiging van bovenaf. En daarmee ook veel meer priesterlijke functies moeten kunnen verrichten. Maar dat kunnen dus ook mannen en vrouwen zijn die zo bewogen zijn, in die besturen zitten, die voor armenzorg bezig zijn. Noem alles maar op. En zijn er dan geen functies van een priester die echt alleen een priester kan doen? Tot nu toe is dat bijvoorbeeld de eucharistieviering. Dat kan dus alleen een priester doen. Maar ik zou niet weten of de Heer dat bedoeld heeft, hoor. Dat zullen net zo goed andere mensen kunnen zijn. Je zou kunnen denken aan laat anderen dan priesters ook bijvoorbeeld sacramenten toedienen of de eucharistie vieren. Nou, daarvan heeft de kerk gezegd dat is niet bespreekbaar. Dat hoort zo fundamenteel bij het priesterschap, dat dat niet bespreekbaar is. Dus het priesterschap en de sacramenten die blijven aan elkaar gekoppeld. De tweede mogelijkheid zou kunnen zijn van ja,
Kijk nou eens naar de derde wereld, daar zijn op dit moment heel veel priesters. Dat lijkt me over het algemeen helemaal niet zo gelukkig. Want je merkt wel dat ieder land, dus ook iedere kerk in zo'n land, heeft toch een heel aparte eigen cultuur. En dat betekent dus dat die buitenlanders niet altijd die cultuur verstaan. En voordat ze zover zijn dat ze dat wel daar volkomen in kunnen meeleven, ja, dan moet je hier wel een hele generatie geleefd hebben. En dat hebben ze niet. Een oplossing ligt dus niet meteen voor de hand, terwijl het probleem de komende jaren waarschijnlijk alleen maar groter wordt. De paar priesterstudenten die er nog zijn, kunnen het gat onmogelijk opvullen. Dat is jammer, maar dat is net zo jammer als dat er weinig gelovigen zijn, om het zo maar te zeggen. Mm-hmm. Het zal uiteindelijk wel stabiliseren en dan zal er een groep mensen overblijven, katholieken overblijven, die wel ook wel echt redelijk kerkbetrokken zullen zijn. Nee, we zitten in een hele moeilijke periode. Je merkt nu dat de priesters, waar je het over sprak van, die 40 jaar geleden zijn opgeleid, dat die nu allemaal ongeveer met pensioen gaan. Ja. Dus er ontstaat nu een groot tekort. Maar ik maak me in die zin niet zo heel veel zorgen over de toekomst. Want ik denk dat de kerk heeft 2000 jaar lang zich moeten aanpassen aan de hele concrete omstandigheden van de wereld waarin ze leefden. En de bisdommen Groningen en Utrecht en Breda en Rotterdam, die werken samen in het Ariënsconflict. Dus dat zijn eigenlijk al 4 bisdommen die hun priesterstudenten naar het Ariënsconflict in Utrecht sturen. Dus in die zin zal er gewoon meer samenwerking moeten komen voor de toekomst. Want je kunt het niet allemaal in stand houden. Je moet samenwerken. En dan zou het kunnen zijn dat je straks over 10 jaar of over 15 jaar, dat je 1 grote opleiding hebt voor heel Nederland. 1 grote opleiding voor alle priesterstudenten. Het ziet er niet naar uit dat er snel meer studenten bij zullen komen. Maar tot het ambt van priester word je geroepen. Roept God dan niet meer? Er zijn erg veel mensen die priesterlijk werk willen doen, die pastoraat willen doen, maar ja, niet totaal, omdat ze natuurlijk een gezin hebben, omdat ze een werkkring hebben. Maar dan zouden dat part-time allemaal kunnen doen. En het is natuurlijk in deze tijd gewoon niet zo populair om een keuze te maken voor de rest van je leven. Deze tijd biedt gewoon ook heel veel andere kansen en mogelijkheden. Mm-hmm. Dus ja, je hoeft het feit dat je iets doet waarvan je zegt van nou, ik kies hiervoor. En dat betekent eigenlijk, even kort op de bocht, zeg je daarmee van dat ga ik de rest van mijn leven doen. Mm-hmm. Ja, dat is denk ik een gedachte die veel mensen een beetje, veel jonge mensen, jonge mannen wel beangstigt. Ja. Nou, onze oude bisschop, kardinaal Simonus, heeft al eens een keer gezegd, er wordt vaak gesproken over roepingencrisis of te weinig roepingen. Hij zegt van nou, de roepingen zijn er wel. Er wordt geroepen, er wordt alleen niet geantwoord of er wordt niet geluisterd. Deze 12 studenten hebben de roeping wel gehoord en er gehoor aan gegeven. Dat dit niet het einde hoeft te betekenen, bewijst de oorsprong van deze religie. Jezus begon per slot van rekening ook met slechts 12 apostelen.